De landelijk bekende advocaat Jan Vlug uit Deventer neemt de verdediging van Jasper S. uit Oud-Waard op hem. De man die het snijden onhouden is haatverdacht in de zaak Vaatstra. Zijn zaak is juist roerdroegen terug de piketadvocaat. Jan Vlug wordt onder oren bekend als advocaat van de Hofstadgroep. Op het Van Haringsma-kanaal bij Ljout is van de morgen een pad van een schip zonken. Het gaat om een stuk van zo'n 14 bijzonmeter dat door het kanaal sleept water richting Haars. Door onbekende oorzaak knapte een van de skutten uit het schipsdeel, maakte daar toch water en zonk. De gemeente Het Beeld is landelijk een van de koprenners in de verheging van de onreppelijke zaakbelasting. Dat blijkt uit onderzoek van de vereniging Eigen Huis onder goed 100 gemeenten. In Trogsnijd gaat de OZB-belasting in die gemeenten met 2,7% omheeg. Op Het Beeld is dat 12,4%. Opluchting die Cambuur juist na de 2-0 overwinning op de Graafschap. De laatste competitieoverwinning wie meer is een Moanelien en de 3 punten winnen dan ik 10 gewoon kom. Voor de Ljouters scoorden Michiel Hemmen en Oebeles Kokker en Juri Rozen moest het veld nogal met een rode kaart. Jongen, vannacht is nog opklaring, het bleef droeg en de temperatuur leidt om de 4 graden heen. Morgen berint de lucht al gauw in de midden en jong komt erin, het wordt als zo'n 8 graden.